Een lokale krant bracht naar boeten dat 16 van de 21 raadsleden instemd hebben bij de beneming van Germ Gerbrandi als nieuwe burgemeester, wils dat vertrouwelijke informatie is. Wanneer het burgemeester Piet Adema de zaak onderzocht, zijn conclusie: het lijkt wat net moedwillig dienen. Het wie vooral een samenloop van omstandigheden. Er wie onduidelijkheid over de stemverhouding, of die wel of net naar boeten mocht aan het eind van de bijeenkomsten. Daar is nog een vraag gesteld onder Griffith door een fractie. Die vraag is ik beantwoorden. Dus er wie onduidelijkheid. En binnen die onduidelijkheid en de informele contacten die er winnen en een zekere cultuur binnen de RIE, waarin makkelijk met informatie omgang wordt, ik naar het redden, had dit plak van. Om zo in de toekomst te voorkomen, komt Adema bij onbevellings van de RIE, waaronder een paar opvallende. Werk in de raad aan de cultuur. Regels, afspraken en omgangsvormen gelden ook voor raadsleden van de gemeente Achtkarspelen. Spreek elkaar aan op ongewenst gedrag. En beperk de duur van de nazit van een raadsvergadering tot maximaal 1 uur. Beperk daarbij ook het drankgebruik. Om zo zien te gaan dat raadsleden dan wat te volle vertellen aan onwijzige journalisten. Soms dan moet het even heel duidelijk maken worden van wat zijn die regels, hoe gaan we met een om. En dan moet je dan steeds weer op bevragen. Ja, zodat je dat soms ik in opvoeding met ben doggen. Het is ik een soort opvoeding van de RIE. Maar de RIE wil ik graag zelf ter hand nemen. Je wil ik met die cultuur onderslag. Dus wat dat betreft, zal dat ik daadwerkelijk tot verbetering leiden. Ben ik van het zoeken. Wat correct lijkt had we het net bekendmaken. De RIE van Achtkarspelen had excuses aanbieden aan commissaris Jorritsma.